Zullen we naar het pleintje gaan? Is goed. Oké, kom. Zo, Tom. Ja, Jay. Ja, heb je zin om te voetballen op het oude pleintje? Net vroeger. Vet man, laten we doen. Ja, toch? Later. Hier later, man. Wat zijn jullie aan het doen? We zijn hier om prof te worden. Dan moet je het ook laten zien. Wie zijn de bazen van de plein? Wie zijn de bazen van de plein? Wie zijn de bazen van de plein? Instappen!